14 november, 33e zondag door het jaar, uit het heilig evangelie van onze Heer Jezus Christus, volgens Marcus. In die tijd zei Jezus tot zijn leerlingen: maar na die verschrikkingen in die dagen zal de zon verduisteren en de maan zal geen licht meer geven. De sterren zullen van de hemel vallen en de hemelse heerscharen zullen in verwarring geraken. Dan zullen zij de mensenzoon zien komen op de wolken met grote macht en heerlijkheid. Dan zal hij zijn engelen uitzenden om zijn uitverkorenen te verzamelen uit de 4 windstreken, van het einde der aarde tot het einde des hemels. Trek uit de vergelijking met de vijgenboom deze les. Wanneer zijn twijgen al zacht worden en beginnen uit te botten, weet ge dat de zomer in aantocht is. Zo ook, wanneer ge al deze dingen ziet, weet dan dat het einde nabij is, ja, voor de deur staat. Voorwaar, ik zeg u, dit geslacht zal niet voorbij gaan totdat dit alles gebeurd is. Hemel en aarde zullen voorbij gaan, maar mijn woorden zullen niet voorbij gaan. Van die dag of dat uur weet niemand af, zelfs niet de engelen in de hemel, zelfs niet de Zoon, maar de Vader alleen. Zo spreekt de Heer, wij danken God. Het is weer voorbij, die mooie zomer, en dus herfst richting winter. Een paar weken is dit jaargetijde misschien mooi, maar er zijn ook herfstachtige winterdagen waarop het nauwelijks licht wordt. En dan borrelen er misschien gemakkelijk wat somberdere gedachten in ons hart omhoog. En zelfs voor tijdige kerstversiering in de winkelcentra, de tuincentra of al in ons huis, kunnen dat niet helemaal wegnemen of voorkomen. Dan herinneren we ons richting het einde van het jaar dat er bijvoorbeeld een tijd geleden iets mis is gegaan. En dat kan al genoeg zijn om in deze donkerdere dagen de moed in de schoenen te laten zakken. Of bij de pakjes neer te gaan zitten. Je blijft bijvoorbeeld stil bij het overlijden van een dierbare. Of je bent je werk verloren of ziek geworden. En als je je wekenlang voorbereidt in deze tijd op een operatie in het ziekenhuis, dan kom je intussen tot weinig of niets. En dan hebben we het niet eens over de tegenslag in deze moeilijke coronatijden die ons allemaal overkomt, elke week. De evangelist Marcus, richting het einde van dit kerkjaar, schreef zijn evangelie over Jezus in beroerde tijden voor de kerk, vlak na het rampjaar 70 na Christus. De Romeinse veldheer Titus had een gat geslagen in de muur van de hoofdstad Jeruzalem en hij liet zijn soldaten alles leegplunderen. Ook de prachtige tempel van God werd geplunderd. En daarmee ook de toekomstdromen, het licht van de mensen, hun geloof, hun feesten werden geraakt. Het volk was verlamd geraakt en kwam tot weinig of niks. Het is niet moeilijk voor evangelist Marcus om de herinneringen aan deze gebeurtenissen een beetje op te frissen. Maar wat hij belangrijk wel doet,
is dat hij gelovig blijft. Hij maakt zich sterk om de ogen op God gericht te houden, de schepper van hemel en aarde, die, zoals wij in het boek Genesis al horen, uit een lege, woeste aarde weer nieuw leven kan scheppen. Het is niet moeilijk in dit jaar, met het vorig jaar erbij, met ook overstromingen, coronatijd en oorlogen, wat donkerdere gedachten misschien te krijgen. We worden daarbij zonder erom te vragen geholpen door alles wat we media noemen. Maar laten wij vandaag dit medium van deze opname van Actie-Deo gebruiken om, als we dadelijk aan de Advent gaan beginnen, ons oog nu al gericht te houden op dit licht. Van bomen die helemaal tot aan de hemel leken te groeien de voorbije jaren, kijken we nu naar een klein stekje, groen, van vertrouwen en hoop. Licht van Jezus Christus, opgetekend door Marcus, voortgezet komend nieuw kerkjaar, licht van deze zondag. Amen.